Showkorps Advendo uit Snits had bij het Wraad Muziekconcours in Kerkrade 2 wraadtitels pakt. Jong Advendo was eerst in de eerste divisie van het onderdeel Marsparade en op hetzelfde onderdeel weer direct goud voor het seniorenkorps. En korpsen uit Ljout en Dokkum vol in de prijzen. De organisatie van de Snitswieken verwachtte dit jaar zo'n 800 deelnemers bij de zielwedstrijden. Dat binnen het 10-tal meer is verlineerd. Dat komt door een soort promotie, maar ik het goede waar. Op de Snitswieken komen zo'n 250.000 bezoekers aan. Het zielevenement begint snel. In Frenchier is de oude NDSM-kraan omgekomen die het verbouwd wordt als de hotelkraan. Voor de morgen is het gevaarlijk van het ponton takelen. Skipswerf Talsma zal het stiel renoveren en de hotelkamers en de liftskacht bouwen. Als de kraan klaar is, komt het weer op het oude plakje in Amsterdam te staan. De organisatie van het Zonsculpturenfestival wil takken met Wennesnits. Er haalt 20.000 bezoekers west in de eerste maanden. De locatie voldoet goed en de gearworking met gemeente en ondernemers ook. Het festival duurt nog rond eind september. Joen heeft vannacht een beroende loft waar kans op een buiken. De temperatuur zakt naar zo'n 15 graden. Morgen is nog droog en geregeld zinnen. Later meer bewolking en begint het terrein. Het wordt dan zo'n 20 graden.